Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Het is natuurlijk bijna Sinterklaas en dat kon ik niet zomaar onopgemerkt voorbij laten gaan. Dus we gaan vandaag aan de slag met een heel erg lekker recept. We hebben laatst in de membersomgeving natuurlijk al een gratis printable gedeeld met je waarop het recept voor kruidnoten staat. Die ga ik vandaag ook gebruiken, maar ik doe er wel net even ietsjes anders mee. We maken namelijk gevulde kruidnoten en die zijn gevuld met amandelspijs. Daar word ik heel blij van, dus laten we gauw beginnen. Ik heb hier alle ingrediënten klaarstaan voor de kruidnootjes. Het zijn er heel weinig. Het is namelijk echt heel erg makkelijk om te maken. Ondertussen is de oven aan het voorverwarmen op 180 graden. En ik ga mijn good old keukenmachine gebruiken voor het kneden van het deeg. Want dat is namelijk wel zo makkelijk. Wat ik ga doen is alle droge ingrediënten. Dus dat zijn de bloemen en de koek- en speculaaskruiden. En de donkerbruine bassensuiker. Even in de kom doen. Dit laat ik even door de keukenmachine roeren. Eigenlijk totdat het net gemixt is. Normaal gesproken begin je natuurlijk met de boter en de suiker. Maar de boter is in dit geval koud. Dus dat maakt niet zo heel erg veel uit. En terwijl dan de machine draait, voeg ik de koude boter toe. En die heb ik in blokjes gesneden, zodat hij net even wat makkelijker mengt. En dit laat je de keukenmachine eigenlijk kneden tot een soort koekdeeg. Kruidnootjesdeeg dus. Vergeet ook niet om de melk toe te voegen. Dan gewoon terwijl de machine draait. Dit zorgt er ook voor dat het geheel een beetje aan elkaar vast gaat plakken. En dat is natuurlijk wel wat je wil. Je wil geen kruimelnootjes. Nou, en als de machine daar dan een kruimelig deeg van heeft gemaakt, dan ga ik gewoon verder met mijn handen. Want door de warmte van mijn handen gaat die boter een beetje smelten en dan gaat het pas echt aan elkaar plakken. Kijk, je ziet het ook al. Als ik nu met mijn handen ga kneden, wordt het echt een bal. En dat is precies de bedoeling. Zo, en gekneed is gekneed. Het is licht plakkerig. Maar zoals je ziet is het echt een mooie romp geworden. Het hoeft helemaal niet netjes een bal te zijn of iets dergelijks. Want we gaan nu gewoon verder met het rollen van de kruidnootjes. Wat ik daarvoor doe is een heel klein plukje van het kruidnotendeeg pakken. En het is echt maar heel weinig. Die kruidnootjes zetten namelijk nog best wel uit in de oven zometeen. En je wil natuurlijk niet van die gigantische kruidnoten krijgen. Ik rol er een bolletje van en die druk ik een klein beetje plat. Dan pak ik een heel klein plukje amandelspijs. En dat is de oven, die is voorverwarmd. Dat plukje amandelspijs leg ik in het midden van dat plakje kruidnotendeeg. En daar rol ik nu, vouw ik eerst, dat kruidnotendeeg weer omheen. Bolletje van vormen. En dat bolletje leg je op de bakplaat. Nou, dit herhaal je eigenlijk totdat je al je deeg hebt gebruikt. Het is een vrij tijdrovend klusje. Het is een intensief klusje ook wel. Maar het resultaat is echt top. Dus wat je doet, je pakt een kruidnootdeegplukje en die rol je tot een bolletje. Wil je geen gevulde kruidnoten, dan laat je het gewoon zo. Leg je deze op de bakplaat en dan heb je straks lekkere kruidnootjes. Maar ik wil ze natuurlijk vullen. Het bolletje druk je plat. Klein plukje amandelspijs leg je in het midden van het plakje. En daar vouw je vervolgens dat deeg omheen. En dan rol je het weer tot een mooi bolletje. En that's it. Oké, pittige klus. Maar alle kruidnootjes zijn gevormd. Je maakt van dit recept ongeveer 100 kruidnootjes. Dus reken er maar op dat je echt wel even bezig bent met rollen. Vraag eventueel de kindjes of ze kunnen helpen. Of je partner of wie dan ook. Maar ze liggen allemaal goed verspreid over de bakplaat. Dus het is tijd om ze af te gaan bakken. En nu gaat je huis heerlijk ruiken. De oven is voorverwarmd op 180 graden boven onderwarmte. Bak de kruidnootjes nu in zo'n 20 tot 25 minuten knapperig en gaar. En zo ben je terug. Oké, moment van de waarheid. Onze kruidnootjes zijn klaar en het ruikt hier echt fantastisch. Ze zijn al een beetje afgekoeld. Dat gaat echt mega snel. En ze zijn natuurlijk over het algemeen ietsjes groter. En dat komt omdat er amandelspijs in zit natuurlijk. Je kan ze nog zo klein willen maken, maar je moet wel die amandelspijs proeven. Dus laten we ze gaan proeven. Ik heb hier eentje. Even doorbijten om te kijken of je die amandelspijs kan zien. Oh ja, zeker. Ik ga ze even van dichtbij laten zien. En of je die amandelspijs kan zien zitten. Heel erg lekker. Als je dat kruidnootje doorbijt, dan heb je echt die crunch. Maar dan kom je bij de kern van amandelspijs en dan bijt je in één keer door iets zachters heen. Heel erg lekker. Een leuke variatie op toch al vrij standaard kruidnootjes. Mocht je ze nog meer willen pimperen, kun je ze natuurlijk ook nog even door je favoriete gesmolten chocolade heen halen. Maar ik vind ze zo al heel erg lekker. Dus, top receptje. Dat was de eerste Sinterklaas video van dit jaar in de membersomgeving. Mocht je de video leuk vinden, let me know. Mocht je toevallig nog vragen hebben over dit recept, stel ze dan gerust, uiteraard.
En ik wil je bedanken voor het kijken en hopelijk tot volgende week. Doei doei!